Nou, wij van Pantflex al 40 jaar maken wij kwalitatief hoogwaardige producten voor het dempen van geluid en voor het transport van lucht. Een van de 3 pijlers waar we nu op varen is de Panama demper. Speciaal ontwikkeld voor de ventilatie luchtwarmtepompen. Een hele specifieke demper qua vochthuishouding. Hij is absoluut waterdicht. Hij dempt het geluid enerzijds en hij zorgt dat het geluid van de ventilatielucht, omdat je met hoge capaciteit, hoge snelheden gaat, dus dat het geluid niet naar buiten gaat. Het zijn units die staan op zolder, dus de mensen willen zoveel mogelijk stilte op zolder behouden. En wij hebben nu een pakket samengesteld waarbij de installateur aankomt en hij kan hem dus zeg maar zo rechtstreeks induwen. Hij monteert hem hier op de spiraalbuis en hij is klaar, kan de box inregelen en scheelt hem heel veel tijd, arbeid, dus geld. Als laatste, ook voor de WTW-boxen. Soms kan het voorkomen dat daar wat vocht vrijkomt vanuit een badkamer. Dat wil je niet in je demper hebben, want dan gaat de ecose heel erg stinken. Dus wij hebben daartussen een PE-hoes gemaakt die voorkomt dat er vanuit de slang water, condens naar buiten kan komen.